Indien je jouw bestaande klanten naast je bestaande formules ook extra's wilt toekennen, dan kan dit via add-ons. Add-ons dien je op voorhand te definiëren alvorens je ze kan toekennen. Laat ons even kijken hoe dit praktisch werkt. Klik op add-ons, klik vervolgens op toevoegen, maak de keuze tussen Linux hosting of Windows hosting en selecteert welke asset je wenst toe te voegen. Dit kan een bepaalde hoeveelheid webruimte zijn, een groter aantal mailboxen of databases, mailboxen of databases uitbreiden qua ruimte, of evenzeer een extra dienst toevoegen. Beheer van de PHP-instellingen, AW-stats, autopatching, autogit. Natuurlijk kan je ook de caching-opties gaan toevoegen. Redis, Varnish, Memcached kan deze extra toevoegen of gaan uitbreiden indien ze reeds bestaan in het betreffende pakket. Laten we even kijken wat we moeten doen om webruimte uit te breiden. Selecteert webruimte, geef bijvoorbeeld 10 gigabyte in en klikt op add-on toevoegen. De add-on verschijnt nu onder add-ons en is klaar om toegevoegd te worden aan een bestaand pakket. Indien je één of meerdere van je bestaande klanten een uitbreiding wenst toe te kennen, dan kan dit via add-ons. Een add-on activeren doe je als partner door naar Account te gaan. Je selecteert vervolgens het betreffende account en klikt op Wijzig account. Kiest Wijzig add-ons en kies vervolgens welke add-on je net wil gaan toevoegen. Indien nodig, kan je dezelfde add-on meermaals gaan toevoegen. Hier zie je in het overzicht dat wij bijvoorbeeld 30 gigabyte hebben toegekend via 3 add-ons. Je klikt op add-on toepassen en je hebt bij deze het pakket uitgebreid met 3 x 10 gigabyte. Naast de uitbreidingen via add-ons kan je als partner ook opties aankopen om jouw formules uit te breiden. Opties zijn uitbreidingen die betalend zijn en kan je steeds toevoegen aan bijvoorbeeld één specifieke database om deze uit te breiden of aan één pakket om bijvoorbeeld een uniek IP-adres toe te voegen. Dit kan je terugvinden onder het tabblad Reseller en links voor opties kiezen.